Goedemorgen, welkom op deze prachtige ochtend. Het zonnetje straalt. We hebben er ontzettend veel zin in. Samen met Dansen, Jansen en Sporten. Jansen, Dansen en Sporten. En Danshuis Venray en Venray Beweegt organiseren wij een hele leuke Koningsochtend. Een Kings for Kids. We gaan een uurtje lang lekker dansen, maar Mirna gaat ook de prijzen uitreiken van de kroontjes die zijn gevonden afgelopen zondag in het dorp. Hebben jullie er zin in? Woe! Wij wel. We gaan beginnen met een leuke opening. Kijk mee en doe mee. Komt-ie aan! Doe je handen maar omhoog en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we kloppen, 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 kloppen op de beat. Net als de rest, want bewegen is gezond. Doe je handen maar omhoog en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we springen, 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 springen in de lucht. Net als de rest, want bewegen is gezond. Koningsspelen, here we go! Doe de conga, doe wij maar lekker na. En we shaken erop los, ja we shaken erop los. Doe de conga, doe ons maar lekker na. Want we gaan helemaal los, ja we gaan helemaal los. Get up, get up, get up on the floor. Come on, and check de nieuwe flow. Doe de conga, doe ons maar lekker na. Want we gaan helemaal los, we gaan helemaal los. Is iedereen er klaar voor? Let's go! 1, 2, 3, ja lekker dansen met je energie. Je gaat het zien, dus doe maar 1, 2, 3. Doe lekker sporten met je energie voor 10. Energie met z'n allen en het voelt zo goed. Dus we doen het met z'n allen, je weet wat ik bedoel. En we doen het met z'n allen en het voelt zo goed, zo goed, zo goed. Je weet wat ik bedoel. Energie. Iedereen die doet weer mee met de nieuwe hupsakee. Stamp op de grond en klap maar mee. Hupsa, hupsa, hupsakee. Ga omhoog en naar beneden met de nieuwe hupsakee. We voelen ons net heel oké. Hupsa, hupsa, hupsakee. Samen sporten met plezier. Kijk ons gaan als een tierenlier. Bewegen met plezier. Ja, we gaan als een tierenlier. Van de Koningsdag Kings for Kids. We gaan beginnen met de dansuitleg van het liedje van Zij en Zij. Ik denk dat jullie het liedje allemaal al wel eens gehoord hebben, toch of niet? Ja, kijk. Maar we gaan hem gewoon nog een keertje uitleggen, zodat we dadelijk met z'n allen samen het liedje goed mee kunnen doen. We beginnen met klappen boven je hoofd. Hè. We gaan 2 keer klappen boven je hoofd en 3 keer laag. Komt-ie aan, gaan we proberen. 2 keer boven je hoofd. En we hebben een klap, klap, 1, 2, 3. Klap, klap, 1, 2, 3. Klap, klap, 1, 2, 3. Klap, klap, spring. Ja, die spring, daar moeten we wel aan denken, hè? Oké, nog een keertje. 2 keer klappen boven je hoofd. 3, 4 en klap, klap, 1, 2, 3. Klap, klap, 1, 2, 3. Klap, klap, 1, 2, 3. Klap, klap, spring. Zullen we dat eens gaan proberen op muziek? Komt-ie aan. Met z'n allen samen. Hij begint meteen, hè? Let op. En klap je handen. A, B, C, D. H van happy doet ook nog mee. Nou, dat ging goed volgens mij. We doen het nog wel 1 keertje. Komt-ie aan. Nog een keertje. Klappen. Clap your hands. A, B, C, D. Ook nog mee.
Jullie doen ook thuis allemaal mee, hè? Oké, dan komt het refreintje. We gaan wijzen naar onszelf. We hebben ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Oké, nog een keertje. Dus je wijst eerst naar jezelf, hè? Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Daarna zeg je het maakt niet uit. Hier of daar. Zij en zij met elkaar. Oké, doen we nog een keer. Dus het maakt niet uit, hè? Je mag ook echt zo staan zo van... Maakt niet uit. Oké, komt-ie. Het maakt niet uit. Hier of daar. Zij en zij met elkaar. Oké, doe een keertje vanaf het begin. Dus je gaat wijzen naar jezelf. En ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit. Hier of daar. Zij en zij met elkaar. Kunnen jullie ook meezingen of niet? Laat ons horen. Komt-ie. En ik plus... Oké, met elkaar. En dan? Wat zingen ze dan? Kijk hoe mooi in de mix hij of zij of x. Dus we maken een rolletje naar rechts, naar links. Je wijst, wijs x. Oké, nog een keertje rolletje maken. En het maakt niet uit. Ik zong hem verkeerd, hè? Kijk hoe mooi. Het is toch? Kijk hoe mooi in de mix hij of zij of x. We gaan gewoon verkeerd aan zingen, maakt niet uit. Oké, vanaf het begin. Wijs naar jezelf. En ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij en zij met elkaar. Mooi in de mix. Hij of zij of x. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan zij. Dan springen we dus 2 keer, hè. Klap je 2 keer, 2 keer. Dus die is net een klein beetje anders dan het eerste stukje. We gaan hem doen op muziek. Komt-ie aan. Staan we klaar? En de H van happy doet ook En mee. ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we Zij aan zij. Maakt niet uit, hier of daar. zij en zij Met elkaar, kijk hoe mooi. in de mix. Hij of zij of x. Ik plus jij, dat is wij. Zij en zij. Oké, doen we nog een keertje. Komt-ie aan. Ik plus jij. En de H van happy Doet ook nog mee. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij en zij met elkaar Kijk hoe mooi. in de mix. Hij of zij of x. Ik plus jij, dat is wij. Zij en zij. Helemaal goed. We gaan hem eens even doen met het klappen en met het refreinstukje. Helemaal onderaan het liedje. Ja, we moeten de techniek ook goed doen, hè? Klappen! Lift your hand, lift your hand. A, B, C, D. E, F, G en de H H van happy doet. ook nog En ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij en zij Met elkaar, kijk hoe mooi in de mix. Hij of zij of x. ik plus jij, dat is wij. Zij en zij. Oké, ik wil hem nog 1 keertje doen. Stop, stop, stop. Er staan maar even we naar, doen bij de nieuwe squad. We doen het nog 1 keertje. Clap your hands. Lift your hand. A, B, C, D. E, F, G en de H van happy doet ook nog Ik plus jij. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij en zij. Met elkaar, kijk hoe mooi in de mix. Zij of x. Ik plus jij, dat is wij. Zij en zij. Yes. Ik doe Oké, dit en jij doet dat. nog 1 keertje, dat ik zeker weet dat jullie hem helemaal goed doen. Clap your hands. Lift your hand. A, B, C, D. E, F, G en de H van happy doet ook nog En ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij en zij met Een rolletje. elkaar. Hoe mooi in de mix. Hij of zij of x. Ik plus jij, dat is wij. Zij en zij. Ik doe Oké, nou. Ik
ben eigenlijk wel benieuwd waar Mirna op dit moment zou zijn. Weten jullie waar ze is? Nee hè? Nee, ze is hier in ieder geval niet meer. Maar ze staat op een plek ergens in het centrum waar een kroontje is gevonden. En volgens mij kunnen we zo meteen gaan overschakelen naar Mirna om te kijken wie de prijzen hebben gewonnen van het eerste kroontje. Want ik weet dat het 2 kindjes zijn. Want ja, als je met je broer of zusje een prijs vindt, ja, dan moet je die ook wel delen. Hè? Ja, dus we gaan overschakelen naar Mirna. Ik hoop dat ze al klaar staat. Ze staat klaar. Nou, hè, fijn, gelukkig. Nu ieder moment. Dan nodigen ze de jas uit. Zitten we op tijd, Kim? Kwart voor? Oh, dat is... Ik doe niet langer dan 5 minuten, hè? Ja, doe ik. Ja. Nee, dat is te lang. Ik praat zelf wel eventjes. Nou, gezellig, hè? Deze. Ja, als ik dat zo doe. Nou, wij zijn heel snel naar een eerste plekje gegaan. En hier naast mij staan 2 hele grote toppers. Want vertel maar eens eventjes hoe jullie heten. Wie ben jij? Tijn, Tijn. En hoe heet jij? Maura, Hé, Maura, wat zie jij er fantastisch uit op deze feestelijke dag. Vertel eens eventjes, dat kroontje, hoe kom je daaraan? Heb je die helemaal zelf geknutseld? ja, Chic hoor. Wauw. En ook mooi in het oranje. Met een mooie ketting. Hé Tijn, vertel eens even. Waarom zijn wij hier naartoe gegaan? voor het kroontje. Voor het kroontje, ja. Want jullie waren hier lekker zondag. Waren jullie hier lekker aan het wandelen. En op zoek naar het kroontje. En toen, wat gebeurde er toen je hier zo voorbij liep? Toen zagen wij het kroontje. Toen zagen jullie het kroontje. Zag je het meteen? Of had je een kleine hint gekregen? Kleine hint. Een kleine hint. En wat was die kleine hint dan? De De Hey, van Maura. van? Maura! Ja, woe! En die M die zag je natuurlijk hier op het kunstwerk staan, Ja. hè? En wat gebeurde er toen? Toen gingen wij erachter kijken. Dat snap ik, ja, dan ga je erachter kijken. En daar was het kroontje, hè, Maura? Ja. Ja! En was je een klein beetje blij toen je het had gevonden? Ja. Ja, want ik begreep dat het al super snel was. Hè? Dat jullie echt al meteen, toen je was gaan zoeken, dat je het meteen had gevonden. En laat het kroontje eens zien aan de mensen thuis. Dat is hij, kijk, de one and only. En toen vond je daar een briefje aan. En toen heb je vast en zeker eventjes gemeld van ik heb het gevonden, het kroontje. En nou ja, nu staan we Ja. hier. Hartstikke gezellig, met z'n drieën hier op het plein. Ik mag jullie een hele mooie prijs geven. Want jullie zijn echt de eerste winnaars van vandaag. En ik zal eens even kijken, ik heb de prijs hier achter op mijn rug. Dit is die. En er zit natuurlijk van alles in. Want jullie mogen een sportabonnement ter waarde van €100 mogen jullie uitzoeken in Venray. En je kunt het natuurlijk ook delen, hè? Welke sport doe jij nu? Zit je op een sport die je leuk vindt? Voetbal. Op voetbal. Voetbal, ja, dat is wel heel tof, hè? Ja. En Maura, wat vind jij leuk? Ballet. Ballet, oh ja, dat vind ik ook heel leuk. Ballet. Nou, wie weet is er nog een andere sport die je heel leuk vindt of eens wil proberen? Dat kan allemaal. En er zitten ook allemaal leuke sportdingetjes in die je kunt gebruiken. Ik geef hem aan jou, Tijn. Alsjeblieft. Hey, en wat gaan jullie vandaag nog doen op deze mooie dag? Gaan jullie vandaag nog iets leuks doen? Dat weet ik niet. Weet je, misschien iets lekkers eten? Stukje Koningsdagtaart? Ja, dat hoorde ik net al van papa. Dat hij al klaar staat. Lekker hoor. Maura, een hele fijne dag. Lekker dansen. Blijven dansen en blijven... En nog, we gaan nog een ijsje eten. Nog een ijsje eten. Wauw, het kan niet op vandaag, hè? Het is gewoon een feestdag. Ja. Een hele fijne dag, Tijn en Maura. Tot ziens. Tot op de volgende plek dadelijk. Tot ziens.
Yes, nou we zijn weer terug. De eerste prijs is dus uitgereikt aan Tijn en aan Maura. En wij gaan nog even kijken of dat jullie weten wat we net hebben gedaan. Dus we doen nog even het klapstukje en de ik plus jij. En dan gaan we dadelijk verder met de uitleg. Komt-ie aan. Klappen in je handen, hè. Clap your hands. Clap your hands. A, B, C, D. E, F, G en de H van happy doet ook nog mee. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij aan zij. Met elkaar. Kijk hoe mooi Hè? de mix. Hij of zij of x. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan zij. Yes, zij aan zij. En jij doet dat. Nou, we hebben dus nu ook 2 coupletjes die we gaan doen. En we gaan dadelijk als eerste natuurlijk het eerste coupletje doen. Maar je gaat met je ene voet naar voren stappen en daarna til je je andere knie omhoog. Dus je doet een stap, knie, tik naar achter, stap, knie, tik naar achter, stap, knie, tik naar achter, stap, knie, tik naar achter. Oké, en wat ze daarbij doen is een X maken. Maak eens even een X. Laat eens even een goede X zien, dames en heren, hier achter mij. En die X die doe je niet zo dicht bij je, hè, want dan zien we hem niet. Maar je wil een grote X maken. Oké, gaan we doen. Als je je knie omhoog doet, maak je dus die X. Stap naar voren. Komt die. 3, 4 en stap, knie. Tik naar achter, stap, knie. Tik naar achter, stap, knie. Tik naar achter, stap, knie. Tik naar achter. Nou gaan we er iets extra's bij doen. Want ik weet dat jullie dat ook allemaal kunnen. We gaan als we naar achter tikken, gaan we de grond aantikken. Ja? Oké, komt ie aan. Naar voren tikken. Ze kijken me aan. Zo wel, echt waar? Ja, dat gaan we echt doen. Komt ie aan. Stap naar voren. En stap. Knie. Tik naar achter. Stap. Knie. Tik naar achter. Stap. Knie. Tik hem aan. Tik aan. Yes. Oké, gaan we proberen op muziek. Jullie zijn wel zo lenig, hè? Toch? Jawel. Hoppakee. Dat is wij. Zij Stap naar voren. Stap. Knie. doe dit. Tik. En jij doet dat. En jij doet dat. Maar samen doen wij de Nieuwe squat. Ja, dit is de nieuwe squat. Op één lijn gaan we zij aan zij. Tik achter. En de fix doen we allebei. Goed zo. Oké, dan zingen ze dus de A van arm, de B van been. Gaan we een rondje maken. Dus til je schouders eens even op. Zo van, ik weet het niet. Ik weet het niet. Oké, maar terwijl we dat doen, gaan we een rondje draaien. In ons bovenlichaam. En de andere kant ook op. Yes. Oké, dus we draaien nog een keer een rondje. Komt-ie aan. Weten jullie wat ze daar allemaal zingen? Nee, ze zingen wel A, B, C, D, E, F, G, hè? Oké, maar ik weet ook niet welke woordjes ze allemaal zingen. Komt-ie, we gaan een rondje draaien. En 1, 2, 3, 4, 5, 6. De andere kant. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oké, die doen we er even bij het eerste coupletje. Doen we er even bij het eerste coupletje. Dus je gaat die X maken en daarna draaien we een rondje. Komt-ie aan, op muziek. Zij, dat is wij. Zij Stap en aan knie. zij. Stap, knie. Doe dit. Tik hem aan. En jij doet dat. Hop. Samen doen wij de nieuwe squat. Op één lijn staan we zij aan zij. Staan we zij aan zij. En de fix doen we Oké, we draaien een allebei. rondje. De A van arm. B van buik. C van En de andere kant? Echt wel? C van go. Ik dus jij. Goed zo, oké. Dan hebben we nog een tweede coupletje. En hoe heet dat? Wat doen ze daar? De jiggy jig. Oké, dus je gaat dadelijk je ellebogen omhoog doen. En daarbij gaan we springen opzij. Dus je doet een 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En vrijdag hebben jullie als het goed is ook allemaal in de klas de livestream gezien. En toen zei ik van, hey, dan doe je eigenlijk net zo van, hey, doe je mee? Want we mogen elkaar wel allemaal de elleboog geven, hè? Ja, dus dan gaan we zo doen van, hé, kom er maar bij. Komt ie aan, springen. 5, 6, 7, 8 en spring. En spring. En kom er maar bij. Hop, hop, want wij staan zij aan zij. Yes, oké, gaan we doen op muziek. Want erachteraan komt ook weer het rondje draaien met die schouders. Komt ie aan, springen. Jiggy jig. Ik ben hier. En jij bent daar. De jiggy jig. De jiggy jig. Goed zo. Wat leuks is, kom maar gauw. Doe die elleboog omhoog. Perfect En we voor draaien een jou. rondje. De A van arm, B van buik. C van
plus jij. Oké, we gaan het nog 1 keertje doen en dan gaan we kijken of dat we het een beetje al achter elkaar kunnen gaan doen. Want dadelijk op het einde moeten we alles helemaal achter elkaar plakken, dat we het hele dansje kunnen doen. Komt ie aan, vanaf het begin. Klap in je handen. Oh nee, Ik ben hier. wat zei ik nou? Wat gingen we nou doen? We gingen nog een keer de jiggy jig doen, hè? Ja, komt ie aan, je elleboog. Ik moet ook soms even nadenken wat we doen. Jiggy jig! Ik ben hier. En jij bent daar. De jiggy jig. De jiggy jig, klaar! Hier wat leuks is, kom maar gauw. Want de world perfect. En een rondje draaien. De A van A. En terug. Yes, oké, nu gaan we vanaf het begin doen, hè. Dus je gaat klappen boven je hoofd en dan gaan we kijken of dat ze hem al best wel ver achter elkaar kunnen doen. Clap your hands! A, B, C, D. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij aan zij. Met elkaar, kijk hoe mooi. De mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij Stap aan in zij. knie. Ik ben hier. En jij doet Tik dat. hem aan, hè. Maar samen doen wij de Nieuwe squat. Op één lijn staan we zij aan zij. En de fix doen we Draai een rondje. De A van A. C van buis, C van voet. En terug. E van F van freak, C van go. Ik plus jij. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij aan zij met elkaar. Kijk hoe mooi in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan zij. Oké, Happy, happy. we willen hem nog 1 keertje doen. En dan gaan we dadelijk weer een beetje kijken of Mirna weer op haar plekje staat. Maar we gaan hem nog 1 keertje doen vanaf het begin. Komt ie aan. Clap your hands. Clap your hands. 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G en de H van happy doet ook nog. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit. Hier of daar, zij aan zij. Met elkaar, kijk hoe mooi. De mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan Stap in knie. Ik doe dit. En weet je nog, je moest de grond aantikken, hè? Maar samen doen Doe je het allemaal wel? we squat. Ja, ze tikken hem goed aan. Lijn staan we zij aan zij. Tik. En de fix doen we al. En we draaien een rondje. De A van A. C van buis, C van voet. En terug. E van F van freak, C van go. Ik plus jij. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we Zij en zij, maakt niet uit. hier of daar, zij aan zij. Met elkaar. Kijk hoe mooi in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan zij. Happy, happy, die doen we dadelijk. Ja, jullie weten hem denk ik al, hè? De happy, happy. Maar we gaan overschakelen naar Mirna, want ze staat, als het goed is, op het bordes. Dus ik ben benieuwd. Kijk maar mee. Oude gemeentehuis nog of zo? Hoe noemen we dit? Mam, hoe heet het? Pap? Oude raadshuis? Yes. Nou, daar zijn we weer op een nieuw mooi plekje in Venray. Wij staan hier bij het Oude Raadshuis. En er is mij verteld dat heel vroeger hier koningin Juliana wel eens bovenop heeft gestaan. Dus wij staan op een heel erg koninklijk plekje met 2 nieuwe toppers. Stel jullie eens even voor. Ik ben Bo. Nou, ik hou de microfoon nog wat dichterbij, dan mag je nog een keer zeggen. Dan hebben ze thuis niet verstaan. Ik ben Bo. Ik ben Fenna. Bo en Fenna. En jullie zijn vast zusjes. Nee. Niet? Oh, oké. Wat dan? Vriendinnen. Vriendinnen. Oh, oké. En, Ik heb een andere zus, die is daar. oh ja, die staat daar te kijken. armen. Ah, gezellig. Ja, want ze hebben ook een klein beetje hier publiek staan. Hè? Een heel klein beetje. Want het is natuurlijk wel een hele gekke Koningsdag, hè? Ja. Ja. Hey, en als er nou geen corona zou zijn, wat zou je dan normaal doen op Koningsdag? Heel, super veel feest vieren. Super veel feest vieren, ja. Zeker. Hey, en nu is het natuurlijk een beetje een rare Koningsdag, hè? Want het is helemaal leeg hier in Venray. De pleinen zijn leeg.
De terrasjes zijn ook opgestapeld. En ja, wij staan hier wel. Want we hadden natuurlijk iets leuks georganiseerd voor jullie. Want wat gebeurde er zondag? Kun jij dat vertellen? Toen gingen jullie hier naartoe. Als we gingen kroontjes zoeken. Jullie gingen de kroontjes Er zoeken. waren er maar 3 en heb ik kroontjes erin gevonden. En je hebt een kroontje gevonden. Ja, er waren er maar 3, hè? Maar jullie hebben er eentje gevonden. En waar lag die? Daarboven bij de leeuw erin. Oké. Nou nee, blijf maar eventjes staan. Want ik denk de cameraman die valt anders van het salutje af. Dat moeten we natuurlijk ook niet hebben. Hè? Maar het kroontje zat tussen de leeuw, hè, die hier staat. Als wij Boel willen pakken, papa Boel kon er niet bij. Mijn papa had zo gelukkig wel kon erbij. Geweldig, hè, die papa's. Oh, En hey, wat zijn mijn zussen doen? ja, hey, en dat kroontje, dat zat dan tussen de leeuw. Ja. En wie vond hem toen eigenlijk het eerste? Jij of je vriendin? Mijn vriendin. Ah, jouw vriendin. Jij zag hem als Ik eerste? ik zag daar iets liggen. Jij zag hem in één keer liggen. En toen... Ik wist niet, ik zag geen kroontje liggen, ik zag er iets liggen. Ik denk dat een Daar ligt kroontje. iets, daar ligt iets. Ja. Hadden jullie een hint gekregen van tevoren? Of... Nee. Nee, ja. Mama van de mama van mijn vriendin, zei ga maar hier naar boven even kijken. En toen zag Fenne dat kroontje daar tussen de leeuw. En toen hadden we hem gevonden. Ah, dus met een heel klein beetje hulp van mama hebben jullie hem zelf gevonden. Fantastisch, hè? Heel veel kinderen hebben niks gevonden. Nee, heel veel kinderen hebben niks gevonden, hebben gezocht en gezocht. We wisten wel al die 3, maar we waren gewoon 2 te laat. Ah, Nee, we wisten niet alle 3 boeren. We wisten maar 1 mama. Mijn mama wist niet de eerste. oké. Ja, je kunt natuurlijk maar op 1 plek tegelijk zijn, hè? Mama was deze plek en niet die andere plek. De andere plek was wel in de buurt bij ons. Dus Ik hoor al, jullie zijn echt super actief geweest afgelopen zondag. En vandaar dat we die kroontjes natuurlijk ook heel erg snel gevonden hebben. En jullie hebben natuurlijk een prijs gewonnen, hè? Want die zit hier aan vast. En ik ga eens even kijken, want hij ligt eigenlijk daar. Ik zal hem zo pakken in een mooi tasje. Ik ga hem er even bij pakken. De ene is heel gek. Het is allemaal live tv, dus hey, het zit hier in deze tas. Eén ding is heel gek. Als ik weet het niet meer. Die weet ik eens even niet meer. Nee, dan was je het eventjes kwijt. Maar dat geeft helemaal niks, want dan kan ik me voorstellen door die overweldigende prijs. Oh, nu weet In deze tas. Wij waren gewoon in de buurt waar die andere stonden. Nummertje 1 was eigenlijk bij zo'n berg, bij zo'n bot stond waar je... Paaltjes bij de Schouwburg. Ja, En we ja. waren daar gewoon in de buurt. We waren bij die watermafijntjes. Nou, daar keken we niet. Want mama wist dus niet. Maar jullie hebben toch sowieso die prijs gewonnen, hè? En goed bezig geweest, dat hoor ik. In deze tas, daar zit een bon in en die kun je gebruiken bij een sportaanbieder in Venray. En dan kun je misschien eens uitproberen of eens een jaar een abonnement nemen op een sport en lekker actief bezig zijn. Want dat is natuurlijk hartstikke belangrijk en daarvoor gaan we dadelijk ook dansen. We schakelen dadelijk weer door naar Jorianne en zij gaat ook zij aan zij dansen. Dus dat is vandaag belangrijke sporten en bewegen. Vandaar deze prijs. Dus ik zou hem zeggen, besteed hem op een mooi plekje. Ik denk samen of niet? Ja. Ja? Met z'n tweeën ergens? Ah, dat wordt nog even... Ja, ik hoor al. Dat is ik vind mijn zus dat niet eerlijk. Fleur en mijn zusje krijgen zo weer niks. Ja, nee, jullie hebben de prijs gewonnen. Ja. Van harte gefeliciteerd, meiden. En toen was de verbinding weg. Nou, dan schakelen we over naar hier. Zijn we wel hier? Ja, nou. Jullie hebben kunnen zien dat Mirna de tweede prijs heeft uitgereikt. En Bo en Fenna. En wij gaan nu het laatste stukje doen van de zij en zij. En dat is de happy happy. Maar we gaan eerst kijken weer of dat jullie het nog allemaal weten thuis. We gaan hem vanaf het begin doen. Klappen in je handen. Komt ie aan. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. A, B. Ik plus jij. Dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij aan zij. Met elkaar Kijk hoe mooi wijzen. X. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan Stap en knie.
Tik hem aan! Op één lijn staan we zij aan zij. En de fik zien we alle. En een rondje draaien. De A van Am. B van buis, C van koe. En terug. E van F van vriend, G van de. Ik plus jij. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit, hier of daar. Zij aan zij. Met elkaar. Kijk hoe mooi in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij aan zij. Happy, happy. Ja, die gingen we nou doen, hè. De happy, happy. Oké, draai eens even met je handen. En dan kijk je of dat je je vingers om en om in kan laten klappen. Waar lijken die handjes een beetje op? Wie danst er ook vaak zo? Je hebt een bloem in je haren. Maar wat is daarmee? Een beetje een Spaanse danseres, hè? Die kan dat ook zo mooi met de handen. Oké, we gaan 2 keer stappen en je draait je handen naar beneden. Komt-ie aan. Happy, happy. Jip, jap, jop. Dat is stop. En dan laat je je duimen zien. Oké, nog een keertje. Happy, happy. Stap mee. En happy, happy. Jip, jap, jop. Dat is stop. Happy, happy. Ik wil jullie horen. Dat is stop. Dat is stop. Dat is stop. Zij aan zij. Oké, dus die laatste laat je een paar keer vaker je duimen zien, hè? Oké, komt ie aan, nog een keer. Ik wil het... Jullie zijn nou gewoon mijn achtergrondkoortje. Ja? Nou, komt ie, hè? Jullie mogen meezingen. Komt ie aan. Happy, happy. 3, 4 en... Happy, happy. Dat is stop. Dat is stop. Happy, happy. Dat is stop. Dat is stop. Zij aan zij. Oké, we doen alleen de happy, happy even. Komt-ie aan, op muziek. Happy, happy. Wie is er allemaal happy? Woehoe, wij. Zij aan zij. A, B, C, D, E, dat is wij. Koffie Zij en- aan zij. Happy, happy. Jip, jap, jop. Dat is stop. Happy, happy. Tik, tak, tok. Dat is stop. Happy, happy. Jip, jap, jop. Dat is stop. Dat is stop. Zij aan zij. Oké, doen we nog 1 keertje. Happy, happy. Laat zien die handen, hè. Dat is wij. Happy, happy. En... Happy, happy. Jip, jap, jop. Dat is stop. Happy, happy. Tik, tak, tok. Dat is stop. Happy, happy. Jip, jap, jop. Dat is stop. Dat is stop. Zij aan zij. Oké, nou, dan hebben we nog 1 mini klein stukje. En dat is de H van happy doet ook nog mee. Dus we gaan even een H maken. De H van happy doet ook nog mee. Dus je gaat eerst open, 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 dicht, open. Oké, nog een keer. Komt-ie. 5, 6, 7, 8. Open, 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 dicht, open. Net andersom. Nog een keer, ja. Jullie zien niet wat er hier gebeurt, hè. Maar er wordt hier stiekem ook al mee geoefend. Nog een keertje. De H. 5, 6, 7. En de H van happy doet ook nog mee. Oké, en daarna gaan we nog een keertje klappen. Komt-ie aan. We gaan de H van happy doen. Op muziek. Draai een rondje. Zij aan zij. A, B, C, D, E. En de H van happy doet. Clap your hands. Oh. Kunnen jullie meezingen? Oké, we doen hem nog 1 keertje, want dat ging goed. En ik wil jullie mee horen zingen, hè, want dat horen de mensen thuis ook allemaal. Komt-ie aan. En A, B, C, D. En de H van happy doet. Clap your hands. Oh. Ja, goed zo. Oh, oh. Oh, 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 oh. Ik plus jij. Oké, we gaan hem nog 1 keertje doen vanaf het begin. En dan gaan we dadelijk weer overschakelen. We gaan hem nog doen vanaf het begin. Klap in je handen. Maar we gaan het niet helemaal doen. Want anders... A, B, C, D, E, F, G en de H van... Happy doet ook nog Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit, hier
of daar. Zij en zij Met elkaar, kijk hoe mooi. in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij en Snap ik niet. Met die X, hè. en jij doet dat. Samen doen wij de nieuwe squad. Op één lijn Tik. gaan we zij aan zij. En de fix doen we alle. Een rondje draaien. De A van A. C van buik, C van voet. En terug. E van F van freak, G van Ik plus jij. Ik plus jij, dat is wij. Daarom staan we zij en zij. Maakt niet uit. Hier of daar, zij en zij. Met elkaar. Kijk hoe mooi in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij En de happy happy. Happy happy. Jip, jap, jop. Dat is top. Happy happy. Tik, tak, top. Dat is top. Happy happy. Jip ja jop. Dat is top. Dat is top. Zij En de jiggy jig. ik ben De hier. jiggy jig. Laat die elleboog zien, hè. De jiggy jig doen we met elkaar. Ik doe het aan, kijk maar. Weer wat leuk is, kom maar gauw. Want de wow, perfect. En een rondje draaien. De A van arm. C van buik, C van voet. En terug. E van F van freak, G van Ik plus jij. Ik plus jij, dat is wij. Daarom zijn we Zij en zij. Maakt niet uit. Hier of daar. zij en zij. Met elkaar. Kijk hoe mooi in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij, dat is wij. Zij en zij. Happy happy. Jip, jap, jop. Dat is top. Happy happy. Tik, tak, top. Dat is top. Happy happy. Jip, jap, jop. Dat is top. Dat is top. Zij en zij. Oké, nou, de rest laten we nog even voor dadelijk over. Want we gaan dadelijk op het einde het hele liedje doen. En ik zie Mirna hier al staan. Ja, dan denken jullie, hoe kan dat? Ze staat hier heel dichtbij. En we gaan overschakelen naar de laatste prijsuitreiking van vandaag. Kijk mee, want daar staat... Oh, de verbinding is er nog niet. Hé, wat gaan jullie vandaag doen met Koningsdag? Nou, opa en oma hoor ik tompoezen eten. Wie gaat er iemand ook een ijsje eten of zo? Oh, weet je niet? Oké, er gingen een aantal vingers. En gaat er ook iemand in de tuin bijvoorbeeld oud-Hollandse spelen doen of zo? Koekhappen of spijkerpoepen? Ja, dat kennen jullie allemaal niet, hè? Nee. Wel? Kennen jullie dat wel? Nou, wij gaan dat straks wel in de tuin doen, hoor. Jij gaat naar Horst, oké. Hoi, hoi. Ja, de verbinding is er. Komt ja, we gaan overschakelen. Kant lopen? Hey, we zijn er weer. We moesten even rennen en rennen en rennen. We zijn hier aangekomen op ons derde plekje. En het is een hele mooie plek. De zon schijnt hier. We staan hier in de spotlight. Bij de Engelse tuin. Bij twee prachtige kunstwerken. 2 tronen. En ja, in de krant stond natuurlijk ook al de eerste hint. Hè? Een koninklijk tintje hadden we hier. Dus Stan was hier aan het zoeken toch, Stan? En wat gebeurde er toen? Toen vond ik het kroontje. Toen vond jij het kroontje. En dat ging meteen... Of... Oh, pak ik hem even over? Oké, ik pak hem even over. Dat is goed, ik ga hem even overpakken. Ja, we hadden hier even een drinkpauze, maar dat maakt niet uit. We hadden het er net dus over van wat jullie gaan doen met Koningsdag. Maar ja, wie weet ga je dadelijk wel inderdaad in de tuin spelletjes doen of binnenspelletjes. Ja, we kunnen van alles gaan doen natuurlijk vandaag. Alleen helaas niet samen. Ik hoop dat de verbinding zo een keertje terugkomt, maar Mirna staat op dit moment, anders kom maar hierheen. Of niet? Kan dat niet? Ja. Ankie, stuur ze maar hierheen. Oh, we hebben verbinding. We hebben verbinding. Ja. Hey, en jij... Oh. Ankie, kom maar hierheen. Kom maar hierheen met ze. Stuur ze maar hierheen. Rennen. Rennen. Ja, gelukkig staan we dichtbij nu. Want dat hadden we al speciaal gedaan.
En ze komen als het goed is nu snel deze kant op gerend. Kom maar Stan, rennen! Rennen, Mirna ook rennen! Kom hierheen gerend! Kom maar, rennen Stan! Kom maar, rennen! Rennen! Kom, hierheen! En dan ga ik gauw even de microfoon overgeven, want anders dan... Nee, hoeft dat niet? Oh, nee, dat hoeft niet. Ja, kijk. Ja. Stan is de derde vinder van het plekje. We hadden net al heel even gekletst. Je had hem uiteindelijk gevonden. Ik wil Stan nog een prijs uitreiken. Want die heeft hij dubbel en dwars verdiend. In deze tas, Stan, zit een mooie bon in waarin jij een heel jaar lang kan gaan sporten. En ook allemaal andere dingetjes die je kunt gebruiken bij het sporten. En ik begreep wel dat jij van dansen houdt, hè? Ja, nou dan denk ik dat je dadelijk wel mee kan doen. Misschien kun je hem hier aan besteden. Alsjeblieft Stan. Van harte gefeliciteerd en ik wens jou een hele fijne Koningsdag toe nog vandaag. Yes! Nou, helemaal goed, hè? Nou, Stan, dans je mee, hè? Want jij kent hem ook. Wil je meedansen? Nou, dat hoeft niet. Oké. Nou, geen probleem. Ja, daar was hij niet op voorbereid, hè? Dat kan het misschien zijn geweest. Maar, zoals we net hadden gezegd, we gaan het liedje van Zij en Zij staan. En wij staan vandaag dus ook Zij en Zij, want we hebben een mooie samenwerking tussen Danshuis Verra en Jansen Dansen en Sporten. Samen staan we op dit soort momenten, ja, gewoon ook sterk samen. Dus daarom doen we dit ook. We gaan samen Zij en Zij staan. Kom, Zij en Zij. Kom weer daar. Ze doet mee. Nou, clap je hands. Komt ie aan. Clap your hands. Clap your hands. A, B, C, D. E, F, G en de H van happy doet ook nog mee. Ik plus jij. Dat is wij. Daarom staan we zij aan zij. Maakt niet uit. Hier of daar. Zij aan zij. Met elkaar. Kom mooi in de mix. Hij of zij of X. Ik plus jij. Dat is wij. Zij En dan stop ik er niet, hè. Ik doe Tik dit. hem aan. En jij doet
dankjewel. Nou, ik hoop dat jullie vandaag dankzij dit ook een hele leuke Koningsdag hebben. En we gaan er gewoon met z'n allen thuis een feestje van maken. Wij willen jullie heel hartelijk bedanken dat jullie gekeken hebben naar de eerste, misschien wel, is er wel iets nieuws geboren. De eerste Kings for Kids. Ja, Koningsdag dansochtend. We maken er iets van. Nou. Bedankt allemaal voor het kijken. En nou vast en zeker tot de volgende keer en een volgende samenwerking allemaal. Een fijne Koningsdag! Kom even toe,